Hoi, ik heb net in de zwette gebadderd, zoals elke dag. Lekker, schoon en fris. Ik noem dat eenvoudig leven. Met wat er is, doe je het. En het mooie is, dat kan je dus overal doen. Of je nou in een stad woont, of in een dorp, of in een hutje. Dat maakt allemaal niet uit. Eenvoudig leven is gewoon wat het is. En ik merk dat soms mensen denken, ze fantaseren over de filmpjes die ik maak en dat dat alleen kan als je ergens anders bent. Nou ja, ik heb gemerkt dat mensen het zelfs off-grid noemen. Je verkoopt je huis, je koopt een camper en je ziet het wel. Dat is dus off-grid. Nou, zo heb ik het nooit genoemd en ik ben ook nooit op die manier van huis gegaan. Het heeft echt jaren gekost voor ik zover was. En ik moest ook echt. Het kwam echt diep van binnenuit en het klopte van alle kanten. Ik was precies de juiste persoon die in mijn huis kwam. Die de sfeer in de straat weer helemaal opleefde. Ik was echt blij. Ik was blij. Ik zag, het is beter nu. Het is beter nu ik weg ben dan toen ik er nog was. En dat is de enige reden om weg te gaan. Dat je de plek er beter van maakt. Dat je zelf een nieuwe plek vindt en dat de andere plek ook weer vruchtbaar maakt. Dat weggaan. Gewoon een camper kopen en je huis verlaten, dat is niet wat ik bedoel. En off-grid leven is volgens mij ook iets heel anders. Off-grid leven is volgens mij dat je met zonnepanelen en een moestuin leeft en dat je hard werkt om dat allemaal voor elkaar te krijgen. Om zelfvoorzienend te zijn. Als mensen denken dat ik off-grid leef, dan hebben ze iets niet helemaal goed begrepen. Ik zal die term ook nooit in de mond nemen. Dankjewel.